Onder Blomkamp wordt om 11:04 een container in vlam zetten. Naast de container staat een camper op het hingen. Een gasflessen daarin ontploft. En uiteindelijk baat de volslijne camper uit. De familie Weijer is het slachtoffer. Ze binnen boton die door de brand. Ja, dat is natuurlijk slim. We zullen nog 14 dagen met vakantie gaan en dat kunnen we nou vergeten. De morgen is kort en de hele zie van morgen die moet eruit. De politie gaat uit van brandstichting. En dat is net voor het eerst in Drachten dat nou een containerpyromaan om lieken te struinen. Het is het praat van de dij. En daarom is er een speciaal onderzoeksteam van de politie dwaande met de branden. Ik wordt er extra surveilleerd. Er wordt ook een oproep dienen om mogelijk het sjoegen aan te melden. En daar ben we heel erg afhankelijk van. Dus we vragen de burgers om mooi uit te zijn om deze vandalen, om samen te zeggen, op te pakken. Want dit rent gigantisch uit de hand op dit moment. Het rent al van november. We hebben wel 4 mensen achter de deur zitten die met coniferenbrand annex wien. We zitten nu mooi die containerbrand, daar we op dit moment nog geen vinger achter krijgen wie dit doet. Dus we willen heel graag de hulp van de mensen inroepen. De mensen kunnen bij ons alle informatie kwijt via het normale telefoonnummer 0900 8844. Omlezende wennings waren vannacht uit Varswarg ontdrommen. Om tegen het dakgevaar aan. Het is dat vrouw Weijer wekkers kreeg van het geknetter van het vuur. Als hier de skeer nog wel volle grutter wezen kind, denkt de politie. Dat is inderdaad een geluk geweest. Want toen koerden we dus nog wat maatregelen. We koerden direct dus de 112 bellen. De mensen moeten van een spul van overal blijven. En zeker dit soort dingen. Ik denk dat ze zelf net in de gaten hebben wat ze veroorzaken.